4 jaar lang spaarde Fenna van de Westreen haar hier. Net voor haarzelfs, maar voor het goede doel. Ze begon dit avontuur te gerren met haar zuster, maar die keers er onder de puberteit voor om haar hier te verven en jekke oor. Fenna bleef volhouden en uiteindelijk doneren ze zo'n 33 centimeter hier. Nou, we waren een challenge doen en toen kneusde mijn zus zijn enkel. En toen wie ik op dit idee kwam om me hier te doneren. De 9-jarige Fenna keers voor het goede doel Toepim. Daar krijgt het doneren hier een nijlibben. Het wordt verwerkt aan hierbaan of broekt om oren hierbaan op te vullen. Dit is bijvoorbeeld Rosa. Je ziet hier een meisje, dit is 10 jaar geleden. Het gaat weer heel goed met Rosa, gelukkig. En dit is haar haar. En dat hebben we weer teruggekregen om te kunnen demonstreren. Dus dat is nog steeds schitterend. En dat zit op deze manier aan een haarband. Dus dan heb je niet een helemaal dekkende pruik, maar je hebt het altijd gecombineerd met een mutsje. Want dan kan het van het eigen haar. Fenna reizigt het together met haar ouders en haar oudere broer en zus richting Amsterdam naar het atelier van Toepim. En ik get er een rede ballon mee. Nou, de verhaal erachter is, ik ging nou naar je groep 6 staan. Daar mocht je uitkiezen, daar kreeg je een rede ballon mee en dan mocht de leukste die uitkiezen. Nou, en dat is van mij goed. En dan zest die op een foto met de rede ballon en nog meer. En dan wordt het al op squallen maar een spreekbeurt maken. Toepim roept vrouwen en jonge bijen op om haar hier ek te doneren. Vooral lang hier is het nodig. Hier zie je bijvoorbeeld haar liggen van een nieuwe klant. En die hebben we dan alle foto's die we nodig hebben, zodat we precies weten hoe ze eruit ziet. En hier ligt haar haar. Dat heeft ze op tijd durven afknippen. En dat is echt heel fijn. Maar dat is misschien net een beetje te weinig. En als het te weinig is, dan moeten we het aanvullen met donorhaar. En dan zijn we dus super blij met Fenna's haar.